Pas na een paar dagen wordt duidelijk dat er een lek is. Gelukkig was dat wat vettige kleigrond die de uitstroom behoorlijk wat beperkt heeft. Want anders had je kun je wel nagaan, 3-4 dagen gasuitstroom vlakbij de onderkeldering van die woning. Een levensgevaarlijke situatie gehad. Als er een lek is, moet dat voortdurend melden en oplost worden. Dat is de afspraak tussen Enexis, de gemeente en Regenfiber, die het verantwoordelijk is voor de onlis. Verleden weken is dat dus net gebeurd. Nou, ik moet eerst de feiten dus op een rij hebben, dus ik heb nu nog geen enkel oordeel. Dus als het goed is gegaan, niks aan de hand. Als het fout is gegaan, dan een sanctie die past bij de fout. Dus als het een ernstige fout is, een ernstige sanctie. Maar dan weet ook de aannemer en iedereen, dan moeten die mensen niet meer op de ploeg zitten. Dan komt er een andere ploeg. Nou, alles is dan denkbaar. Het gaat net om een incident. Terug de onlis van het glasvezelnetwerk had er in 2010 74 gaslekken west. In 4 gevallen is dat net of te laat melden. In 2011 binnen de rondnota 39 gaslekken west. Waarbij 3 keer geen of te laat melding dien is. Ja, dit is over de zoveelste keer dat het werk verlaten wordt of het niet wordt gemeld. En ja, het is wachten op de eerste doden, heb ik de vorige keer al gezegd in de uitzending. En ja, dit gaat maar door. De mensen die de glasvezel onlissen weten wat ze dwaamatten bij een gaslek. Regenfiber ziet het nou uit hoe het toch misgaan kan. Op het moment dat er een gaslek is, dan kun je gewoon het papiertje erbij pakken en zeggen van nou ja, we bellen dat nummer, we doen dat en dat. Ja, en vervolgens doen ze het soms gewoon net of ze schatten de situatie toch oorzien. En daar leidt in feite de crux. Een nieuwe linie is uiteenzet maar de onlis van het glasvezelnetwerk. Het is de bedoeling dat Tacomier 50.000 huishoudens een vlugge verbinding hebben voor televisie, internet en bellen.